Ja. Wat denk jij? Hoe vaak hebben we dit probleem niet nader beschouwd? Nou, maar je hebt het niet uitgesproken. Hoe vaak heb ik niet gezegd dat de meest ongeschikte politieke leider die de CDA had kunnen vinden, dat was nou wel Hoekstra. Namelijk een elitaire technocraat. Een man die van zo'n... De McKinsey boy. Ja, precies. Die van zo'n instituut afkomt. Niet waar, waar ze vervelende adviezen verwerken. Die de directie zelf te beroerd is om aan het personeel mee te delen. Een consultancybedrijf. Ja, precies. Er zijn er heel veel van in Nederland. Heel veel luisteraars zijn ook consultant. Hij is nooit, heb ik al eens een keer uitgelegd. Hij heeft in Leiden gestudeerd. Daar is hij lid van het koor geweest. En notabene is hij ook nog, niet waar, voorzitter van de Senaat geweest in het koor. Dus ik zou zeggen, haal ergens een beetje een geharnaste varkensboer vandaan, die ook een beetje een sympathiek plattelandsaccent heeft, maar tegelijkertijd tot vijf kan tellen. Dus dat hij niet al te achterlijk is. Haal Omtzigt terug, weet ik veel. Haal Omtzigt terug. Kijk, Omtzigt is onmogelijk en misschien wil hij niet terug. Maar het zou natuurlijk wel de redding zijn van de ruïne van het CDA. Laten we eerlijk zijn, het CDA is natuurlijk een ruïne. Ja, het is treurig om het te constateren, maar dat hebben ze voor een belangrijk gedeelte natuurlijk zelf veroorzaakt. Ja, maar ik kan me wel voorstellen dat die situatie onrust creëert en dat mensen denken, we moeten iets. Ja, dat zou best wel. Er wordt ook trouwens gezegd, een CDA-versie van Caroline van der Plas moeten we zoeken. Nou, dat is een beetje wat ik nu net geschetst heb. Ik heb natuurlijk, omdat ik oud ben en nog niet geëmancipeerd ben, heb ik er een varkensboer van gemaakt, maar wat mij betreft wordt het een varkensboerin. Okay. Er worden trouwens ook wat namen genoemd. Je weet ook hè? Hoe je je kleden moet. Hè? Dat je moet een beetje... Nou ja, inderdaad, Van der Plas is een prachtig rolmodel. Op zich doet ze dat wel goed, want ze heeft definitief afgerekend met de pakken en dat soort dingen. Dat doet ze helemaal niet aan mee. Nee, gelijk heeft ze. Wat dat punt is, sta ik 100% achter haar. Ja. Er worden wat namen genoemd. Bijvoorbeeld Mirjam Sterk hier uit Utrecht. Als nieuwe lijsttrekker. Zeg maar helemaal niks. Nee? Even kijken, Henry Bontebal en Dirk Boswijk. Dat zijn een beetje de redders van het CDA. Dat zijn worden... nog minder. Ja, die zitten... Ja, de een, dat is tenminste nog één die in Utrecht woont. Okay, dus daar kan ik vanavond gaan bellen. Maar ook Bontebal zou ik niet doen. Qua naam niet? Nee. Nou ja, als je hem ziet, dan ken je hem wel. Hij is nu best wel vaak ook in beeld en dergelijke. En dan word je natuurlijk een beetje klaargestoond voor de... Oh. Hij wordt de redder van het CDA genoemd. Ook vanwege de ideeën die hij heeft. Ja, weet je nog die kroonprinsen van de Partij van de Arbeid? Nee, dat weet je natuurlijk niet meer. Wie waren dat? Nou, er waren eigenlijk bij Joop den Uyl die er alsmaar zat natuurlijk en niet wegging. Maar die had elke zoveel jaar een nieuwe kroonprins. Dus van Kemenade is kroonprins geweest. Dus je wist eigenlijk dat het kroonprinschap de kust des doods was. Oh ja. Dan was het klaar met je, want dan ben je natuurlijk toch geassocieerd met het bestaande establishment. Mocht je ooit genoemd worden, ik weet het niet, daarvoor je gaat bij een bedrijf in dienst en je wordt tot kroonprins. Dan moet je oppassen. Pas op, ja, pas kijk op. Kijk maar naar Dijkhoff. Ja, zelfs op universitaire instituten moet je enorm uitkijken dat je kroonprins wordt. Ja. En, zorg dat je nooit kroonprins wordt. En Camille Eurlings hadden we ook, was ook de kroonprins Camille, van de CDA. Ja, ons Camille. Ja. Ja. Jongen, van ruïnes gesproken. Die man leeft natuurlijk nog, toch? Ja, die leeft toch wel, ja. Ja, ja, hij scheen dat nog een invloedrijke functie ergens te hebben. Nou, hij was toch bij de KLM, heeft hij ook verkloot. De jongste gemeenteraadslid ter wereld, ja. Geloof ik. En zijn pa was burgemeester volgens mij van Valkenburg aan de Geul, lange tijd. Ja, zoiets, ja. Ja, en hij was de veelbelovende zoon, ja. Bestuurlijke familie. Ja, ook slecht afgelopen, ja. Ja, omdat hij natuurlijk ook zo suf was om bij de KLM iets te gaan doen waarbij hij boven zijn macht moest tillen. Ja, dat kon hij niet. Nee, dan had hij natuurlijk onvoldoende ervaringen om een bedrijf te leiden. Ja, en de Merken Express. En laat staan KLM natuurlijk, wat een ongelooflijk ongelukkig bedrijf is. In plaats dat we nou dolgelukkig zijn dat die stomme Fransen dat bedrijf hebben overgenomen. Maar nee, wij doen nog steeds... je hebt dat hele drama toch wel gevolgd met de KLM en de hulp die ze hadden gekregen. Ja, ja, ja. Die ze allemaal verkeerd gebruikt hebben. Want die rapporteur, die was er niet gelukkig mee, hè? Nee, wat schreef hij? Jongen, die was er wel enorm kritisch over. Ja, dat KLM zich gewoon misdragen had. En ook weer bonussen uitgedeeld nu, las ik. Ja, daar klopt allemaal niks van. Als ze niet aan de voorwaarden gehouden, klopt er niets van. Nee, dan kan ik me wel voorstellen dat je zo hard geraakt wordt. Hè? Want bij hen lag echt alles stil. Er was ook geen alternatief. Maar ja, dat is waar. Hartstikke zielig. Maar ja, ze hebben wel miljarden steun gekregen onder voorwaarden. Ja. Waar ze zich niet aan gehouden hebben, begreep ik van die meneer. Ja.
Ja, ja, als dat waarvan niet ik de naam even kwijt. Als dat niet het geval was, waren ze waarschijnlijk omgevallen. Ja. Ja. Nog even een paar andere namen. Jeroen Leenaars, die ken je misschien. Die is Europarlementariër. Jeroen Leenaars, zegt je niks? Is dat ook een opvolger? Ja, die wordt ook genoemd, ja, CDA. Ik doe toch denken aan, ik word genoemd. Er worden wel veel mensen genoemd. Ja, precies. Ik heb hem wel een keer ontmoet, Jeroen Leenaars. Lekker speculeren natuurlijk, dat staat aan mijn nergens op. Eline Vedder, wordt ook genoemd. Ik hou het op die bontebal. Die bonte. Een topkracht lijkt me dat. Henry Bontebal. Ja. En Inge van Dijk zie ik je ook nog staan op het lijstje. Inge, dat zegt me ook helemaal niks. Ja. Nou, toch dan nog één ding wat genoemd wordt. Want jij zegt van, ja, ik geloof dat er niks zijn dus veel meer kandidaten dan Kamerleden voor het ja, leiderschap. Er zijn meer kandidaten dan de Kamerleden zijn. Kun je dan zeggen, ja. Ja. Nou, er zijn dus wel nog wat mensen die het CDA een warm hart toedragen. Het valt me ook op veel jonge mensen wel. Die toch nog bij het CDA zitten. Ja, jammer genoeg stemmen ze niet op het CDA. Dus ja, dan zit je nou met een probleem. Ik ben bij jonge bestuurders in het land. Oké. Dan kom je wel eens in een stad en dan is daar een wethouder. Nou, die is dan, wat is die, begin 30 of eind 20? Ja, dat is tegenwoordig wat wethouders een beetje zijn. Ja, maar... We zakken net zo lang tot de jongste... Ik neem aan dat je... Zou er een onderste grens, leeftijdsgrens voor wethouders zijn? Ik denk 21 of zo. Zoiets zal het zijn. Dus ja, tenslotte natuurlijk. Vroeger was het wethouderschap een begeerde en prestigieuze functie. Ja. En ik heb niet de indruk dat dat nog steeds zo is. Is het ook niet zo dat in elke zittingsperiode van zo'n gemeenteraad... 30% van de landelijk gezien dan 30% van de wethouders opstapt? Nou, ik heb of nog... tot opstappen wordt gedwongen. Ik heb wel eens een wethouder gesproken. Ik weet nog goed hoe die heet. Barry van Rijswijk. Ergens, ik weet niet meer precies waar. En die was dus wethouder en die zei, ja, de dames vinden dat toch wel interessant hoor, een wethouder. Oh. Kortom, hij was wethouder geworden vanwege de dames. Ja, hij had toen wel wat op volgens mij toen hij dat zei. Wacht even. Maar dat vond ik nog wel een opvang. Je weet dat mannen, zodra ze dus iets gedronken hebben, niet waar ik eigenlijk aan nog maar één onderwerp kunnen denken. En daarna dan op ten aanzien van dat onderwerp altijd neigen tot grootspraak. Dat lijkt ik zou op. Sowieso alle mannen die op dit terrein neigen tot grootspraak voor geen meter vertrouwen. Je gaat daar niet over op zitten snijden. Hè? Nee. Als je een beetje... Wethouder van GroenLinks was hij toen. Dus, nou goed. Ach jee, die zou toch beter hebben moeten weten. Nog één ding uit dat CDA-verhaal wat jou moet aanspreken. Zij zeggen namelijk, ja, we kunnen ook van de geschiedenis leren... Want het tijdperk Mark Rutte is voorbij en dan leert de geschiedenis dat na een hele langzittende premier kiezers voor een andere partij gaan kiezen. Kijk maar naar Wim Kok, want Wim Kok die kwam naar Ruud Lubbers en we krijgen nu misschien ook wel de kans als CDA om ook de premier te gaan leveren. Ja, dit valt in de categorie utopische wensen. Rutte gaat weg, dus al diegenen die altijd op Rutte hebben gestemd, die hebben nog maar één alternatief. Hoekstra. Die gaan op het CDA stemmen. Nou ja, als ze die kabouter sprookjes geloven, dan moeten ze dat vooral doen. Maar dat zal niet het geval zijn. Wat waar is natuurlijk als je een langzittende minister-president, als die om wat voor reden dan ook verdwijnt, dat je vaak een tijdje een rommelige situatie krijgt tot er een klaarblijkelijk ergens een nieuwe leider opduikt. Wat toch wel een van de grotere partijen moet zijn die dat zou moeten leveren. Ja, maar we hebben niet echt een alternatief nu, hè? Nee, daar is op dit moment helemaal geen alternatief. 0,0. Schippers is toch ook weer gezonken, niet waar, dat bootje. Ja, die zit wel bij DSM. Ja, dat is niks geworden. Nou goed, in de krant stond iets interessants. Tenminste, ik vond het interessant dat de GroenLinks, Partij van de Arbeid en de BB-beweging gezamenlijk een initiatief hadden om uitkeringen te verhogen. Eigenlijk gedacht vanuit het perspectief, en daar vind ik hoogst interessant en belangrijk, dat hoe is het nou toch gods mogelijk dat we zo ontzettend veel rijker zijn geworden, maar dat je aan de Nederlandse samenleving eigenlijk maar aan de oppervlakte hoeft te krabben en in no time blijken er allerlei armoede-eilanden te zijn in Nederland. Wat is dat? Laten we bij wijze van spreken gewoon de bijstand verhogen. Ik heb begrepen dat die ook internationaal gezien niet meer spectaculair hoog is, zoals die misschien ooit was. En laten we die verschaling van die verzorgingsstaat nou eens een keer stopzetten. En B, laten we eens kijken wat we concreet zouden kunnen doen aan het armoedeprobleem. Het is natuurlijk heel gek dat in al die schatrijke landen, dat nu de Verenigde Staten is, waar dat natuurlijk een extreme zaak is, maar ook in een aantal West-Europese landen die toch een andere traditie hadden,
dat daar nog steeds op vrij grote schaal armoede blijkt voor te komen. Of althans armoede in de zin dat die mensen al heel snel, als ergens de prijzen stijgen of andere calamiteiten zich voortdoen in de economie, staan ze eigenlijk meteen aan de rand van de afgrond. Dus ja, ik vond dat een heel goed idee. En bovendien leuk ook dat die BB daar meedoet. Ja, dat verras je dan in positieve zin. Ja, dat verraste mij wel. Ik begreep ook het allerlei dat ze eigenlijk over hoe je het precies zou moeten doen nou niet bepaald een consensus hadden ontwikkeld. Maar oké, ik vond het sowieso goed om over dit probleem na te denken. Ja. We zijn schatrijk. En dan kunnen we al dat geld stoppen in een nog duurdere auto en in nog een wintersportvakantie. Maar we kunnen er ook iets anders mee doen. Ja, goed punt.